Hallo allemaal, Jacques Michiels hier voor Inkish en we doen de VIGC Talks en we bevinden ons hier op de N-Focus stand. Ze staan hier uiteraard ook samen met ESCO, maar we gaan het even met Piet hebben over N-Focus natuurlijk. Dag Piet. Hey Jacques. Hey. Hello again zou ik zeggen, maar we doen het in het Nederlands. Ja. Derde dag. Hoe is jullie korte feeling over hoe is het tot nu toe geweest? De beurs, het is nu zeker de drukste dag. We hadden een beetje zorgen omdat hier feestdag is in Duitsland, maar we merken het echt niet. Het is echt al heel druk geweest, zeker de laatste 2 dagen. De eerste dag, het is traditie natuurlijk op Drupal dat de eerste dag een beetje rustiger is, maar nu is iedereen altijd bezig geweest met demos geven, dus dat is heel leuk. Komt goed op dreef, ik zie het. Piet, en focus. We gaan het kort eens eventjes hebben over, hebben jullie specifieke zaken of nieuwigheden? Ik weet, jullie zijn continuous updaten, maar hebben jullie iets specifiek hier? Wij zijn een softwarebedrijf, dus wij brengen altijd maar nieuwe updates aan onze producten. Wij voegen er altijd maar nieuwe dingen aan toe natuurlijk. De hoofdblok blijft pitstop en switch. In één woord, automatisatie. Wij proberen zoveel mogelijk prepresswerk of saai prepresswerk uit de handen te nemen van prepress-operatoren, zodanig dat die hun tijd kunnen gebruiken voor werk dat meer waarde toevoegt aan de eindklant, design, diensten en zo verder. Nu, wij kijken natuurlijk altijd naar nieuwe technologieën om net wat dat wij te doen veel efficiënter of nog beter te kunnen doen. Op dit moment wil dit zeggen van wij zijn bezig nu met het uitrollen van ons N-Focus Cloud platform. Dat cloud platform werkt zo naadloos mogelijk samen met de producten die we nu aanbieden die lokaal staan. En op dit moment, de nieuwigheid is dat we dit doen onder de vorm van online proofing oplossing. Ja, want historisch gezien, on-premise was vroeger de way to go. Switch, noem maar op, pitstop, on-premise. Nu met dat nieuwe cloud-based verhaal, neem ik aan, ik zie dat ook bij vele andere aanbieders. Hebben jullie daar andere formules die jullie niet voorstellen? Kan men daar geschaald of opschalen naar een aantal zaken? Hoe gaat dat in zijn werk? Dat is, zeker voor online proofing nu is er niks meer on-premise, is er niks meer lokaal. Dus schalen is geen enkel probleem, want dat nemen wij voor ons rekening. Je kan een abonnement nemen van een paar tientallen proofs per maand. Je kan er ook duizenden per maand doen. En die load, dat verkeer, dat is eigenlijk een beetje ons probleem en wij zorgen daar ook voor. Dus dat is eigenlijk vrij schaalbaar voor de gebruiker. En dat is ook het voordeel dat wij onderdeel zijn van een grotere groep zoals ESCO, omdat wij, daar zit een batterij van heel veel mensen op te werken om dat schaalbaar te maken, maar natuurlijk ook om dat veilig te houden. Want cybersecurity is meer en meer een topic aan het worden, dus daar hebben wij wel heel veel mensen op zitten. Ik hoor regelmatig bij gebruikers, niet alleen van N-Focus, maar van anderen. Hoe zit het dan met die rekenkracht? Hè? Is het voldoende krachtig als men naar die cloud-platformen gaat? Ik zou zeggen, Google eens even. Hoe ziet een datacenter eruit van Microsoft bijvoorbeeld? En dan zul je wel zien dat de rekenkracht die wij daarachter zitten hebben, die wij centraal hebben voor heel de wereld, dat kan je niet lokaal. Simpel. Wij hebben ook benchmark testing gedaan tussen onze review, onze cloud online proofing oplossing. Ik denk dat die ongeveer 5 keer zo snel gaat dan de voorganger die lokaal was. Dus we hadden een voorganger met een lokale webserver. Die hebben we nu naar de cloud gebracht. Je gaat echt 5 keer sneller. Gemakkelijk. Dat is eigenlijk juist tegenovergesteld. Inderdaad. Dus, en natuurlijk denk ik ook een van de grote voordelen daar, altijd up-to-date. Ja. Waarschijnlijk altijd op de laatste stand, technische stand. Elke 6 weken nieuwe features. Okay. Ja, wij rollen elke 6 weken standaard een update uit aan het cloud-platform. En dat is dan ook wel een beetje de reden. We gaan hier, ofwel brengen we een nieuw product op het cloud-platform, maar we hebben niet meer de grote update van het cloud-platform om dan 18 maanden niks te doen. Nee, eigenlijk bijna van het moment dat de code is geschreven, gaat die in onze beta-flow. Dan staat die 6 weken in beta, kunnen onze beta-klanten het testen. Die beta is open voor iedereen trouwens, iedereen die wil testen kan het doen. En dan wordt het gepusht naar de live server.
en iedereen kan ervan genieten. Misschien toch nog een vraagje waar velen mee zitten, denk ik toch wel van de kijkers ook. Als er dan die nieuwe update is, en vaak wordt jullie producten gebruikt met andere platformen of met MIS of noem maar op, in een andere omgeving. Hoe krijgen jullie dat klaar om dan eigenlijk die connectie te garanderen, dat dat allemaal nog blijft draaien op de laatste stand? En hoe mixen jullie dat eigenlijk met de bestaande systemen die de klant al heeft? De links naar andere systemen eigenlijk op dit moment lopen via onze App Store. Dus de meeste integraties met de grootste systemen doen we ook samen met de eigenaars van die systemen. Dus bijvoorbeeld een MIS, als we daar een update gaan pushen, gaan we altijd een redelijk uitgebreid beta-programma doen. Samen met klanten die beide systemen gebruiken, om dan te kijken, zijn er problemen of niet. En we lossen die uiteraard eerst op voordat we dat live pushen. Stel, er is een probleem in de gereleasede versie, dan rollen we vrij snel terug naar de oude versie. Lossen we eerst het probleem op, zodanig dat er zo weinig mogelijk oponthoud of downtime is. Ja, dus ik denk dat daar, om af te sluiten, misschien toch ook belangrijk, wat je al zei, onderdeel van een grote belangrijke groep. Vele engineers en ontwikkelaars, dus die tijd zal heel kort zijn. Daar gebruiken wij gewoon het schaalvoordeel van die grotere groep. Fantastisch. Piet, bedankt om het even kort toe te lichten. Graag gedaan. Aanwezigheid door Drupa hierbij bekeken, besproken. Bedankt. Tot de volgende. binnenkort. Ja. Dag. Dag.